pleinen van Venray vol oldtimers. 400 jaar Turks-Nederlandse betrekking. Het is vandaag 30 juli, dit is het Pillemaarsjournaal. Het centrum van Venray was afgelopen weekend gereserveerd voor oldtimers. Op zondag deden er bijna 400 deelnemers mee aan de Oldtimer Toertocht. Op het Hensenius, Schouwburg en Gouden Leeuwplein parkeerden de bestuurders hun oldtimer aan een toertocht door de regio. Er kon gekozen worden voor twee afstanden, 50 en 80 kilometer. De rit is 19 jaar geleden in het leven geroepen, zodat bezitters van een auto van voor het bouwjaar 1975 deze kunnen laten zien aan het publiek. Nou, je hebt alle categorieën, zoals je ziet van een Mazda tot een De La Haye, Jaguar, Bentley. Eigenlijk alle kwalitatief goede merken. Oldtimerbezitters uit heel Nederland, delen van Duitsland en België bezochten het evenement. Op zondag waren er ongeveer 400 deelnemers. De toertocht was het sluitstuk van een heel weekend. We hebben een arrangement samen met Asteria, hebben we een paar jaar geleden opgesteld. Dat begint vrijdagavond met een welkom, met een dinertje voor die gasten. Zaterdagmorgen ontbijt, daarna komt er een rit van 150 kilometer. Een echte knapzak die wordt meegenomen of aangereikt en meegenomen. Dat wordt dan onderweg ergens verorberd, mogen ze zelf weten waar. Dan komen ze gezamenlijk terug, dan doen we samen met het bestuur wat eten en een gezellige avond. Voor de bezoekers is het wat later, voor het bestuur die moet op tijd weg, want 's morgens zondag dan is het hier om 6:15 weer vol gas er tegenaan. De organisatie hield bij het uitstippelen van de twee routes voor de toertocht rekening met echte oude auto's. Voor deze oldtimers is de 50 kilometer bedacht. De rest rijdt 80 kilometer over verharde wegen. De 50 kilometer die gaat dan via Merselo richting Deurne, Rips, Westerbeek, via Overloon en dan weer terug. En de 80 kilometer die gaat dan via Merelo, Blitterswijk, de toeristenroute langs Arsen en dan via Bergen langs de Maas en dan weer terug. Een hele mooie route. 's Ochtends bekeek een jury de oldtimers en maakte een selectie. Hierbij werd veel waarde gehecht aan originaliteit. Esthetiek speelde geen rol. De prijsuitreiking is bedoeld om het evenement aantrekkelijker te maken. Een van de genomineerden was Erik Fleskes uit Breda. Zijn De La Haye werd door de jury aangemerkt als kanshebber. De aardigheid van deze auto is natuurlijk dat er niet veel gebouwd zijn. Ze hebben allemaal een eigen carrosseriebouwer, dus ze zijn bijna allemaal verschillend. En hij is helemaal origineel. Hij is eigenlijk zoals hij ooit afgeleverd is, op een paar details na. En wanneer is die afgeleverd? Wanneer was dat ooit? In 1949 is die besteld door de eerste eigenaar. Die is in april 50 afgeleverd. En de correspondentie met de fabriek die heb ik nog. Dat is de eerste eigenaar in de fabriek. Fleskens bezit zijn auto waarvan er maar 2500 bestaan sinds 10 jaar. Dit maakt zijn auto behoorlijk zeldzaam. Zijn De La Haye viel vaker in de prijzen. Ik heb wel eens ooit een concours d'élégance gewonnen met de prijs en ik ben nu uitgenodigd op Slosdijk om daar naartoe te gaan, volgende week. En ik heb wel eens een prijs in zijn categorie gehad, maar je hebt veel mooiere en nog veel bijzonderder en veel aparter. Maar ik ben er heel erg blij mee. Om 4:30 onthulde de jury de winnaar. Erik Fleskes ontving de beker en een oorkonde. Het Oktoberfest Venray vindt dit jaar plaats op 25, 26 en 27 oktober. In de feesttent op het Sint-Anne-terrein in Venray wordt 3 dagen lang een muzikaal programma gepresenteerd. Op vrijdag 25 oktober zetten Waanzin, Tirol Sound en Allenpower de tent op zijn kop. Op zaterdag 26 oktober is het de beurt aan de Merseloze Rosenthaler, Dieter Koblenz en Richtig Rex. Tijdens het frühshoppen op zondag zingen Geert Pelzer en Willy aus Kevelaar. De voorverkoop start half augustus. Een Turkse delegatie overhandigde burgemeester Gielissen woensdag een boek over 400 jaar Turks-Nederlandse betrekkingen. Ook stonden zij stil bij 50 jaar migratie. Bijna 50 jaar geleden kwamen de eerste Turkse gastarbeiders naar Venray. Onder hen Erdogan Kadirci. Voordat hij naar Nederland kwam, was hij journalist. Het boek over de Turks-Nederlandse betrekkingen is geschreven door een collega-correspondent die jarenlang voor Hurriyet werkte. Hij heeft in de afgelopen 1,5-2 jaar uitgezocht en begint af, zeg maar,
hoe komen ze relatie met elkaar in Nederland en Turkije. En van alle archieven in de Nederlandse archieven en ook in Turkse archieven zijn alles uitgezocht. En dan komen ze van zo'n verhaal op de papier te zetten. En nu is een mooie boek samengesteld. Samen met een Turkse imam en een ondernemer overhandigde Kadirci het boek aan de burgemeester. De betrekkingen bestaan al langer dan 400 jaar. Nou, en dit boek is eigenlijk in Nederlandse en het Turkse betrekking eigenlijk. Dat is in 400 jaar geleden, Nederland en Turkije, eerste betrekking is bezig geweest. Tot nu toe, nou zijn er ongeveer 400 jaar geleden was het. Eigenlijk niet 400, maar is 1000 jaar geleden. En wij zijn zo'n goede relatie in alle twee landen. Nou, wij zijn zo trots op. In Venray wonen ongeveer 2300 Turken. Dit is de grootste groep migranten. Hans Gielissen begrijpt daarom dat deze delegatie hem het boek aanbiedt. Venray heeft een vrij grote Turkse gemeenschap van enkele duizenden personen. Met wie wij doorgaans prima relaties hebben. En de verhoudingen tussen de Turkse en de Venrayse gemeenschap zijn in het algemeen ook heel positief en vreedzaam. Dus dat is iets waar we heel blij mee zijn. En de Turkse samenleving voegt ook wel wat toe, vinden wij, aan de kleur en fleur van Venray. Volgend jaar staat Venray stil bij het jubileum van de Turkse gemeenschap. De eerste generatie gastarbeiders is niet altijd even fraai behandeld. In begin jaren 60 van de vorige eeuw kwamen de eerste Turkse arbeiders naar Nederland. Onder omstandigheden die toch voor die tijd al eigenlijk niet zo florisant waren. De huisvesting was bedroevend, de opvang, de wijze waarop men werd ontvangen was niet altijd even hartelijk. Maar gelukkig hebben we in 50 jaar tijd heel veel geleerd. Is wederzijds veel energie gestoken in goede contacten. En daar wordt dus ook op teruggeblikt, 50 jaar Turkse migratie naar Nederland en ook naar Venray. Tot zover dit Pillemage-journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot woensdag 12 uur 's middags. Het eerstvolgende journaal is er volgende week dinsdag weer. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Morgen begint met kans op een langere regenperiode. In de loop van de dag klaart het op. 'S Middags komt de zon nog door. Met een zuidwestelijk briesje kan de temperatuur oplopen naar 24 graden. Ik wens u nog een fijne avond.